We zijn vandaag op locatie bij De enige echte engel uit Maastricht. Mat. Mat. Ja, De Sjaak. roet zijn nu in, heet het ook week? Het goed deuren. Ja. En de bevalt de hier goed, hè? Perfect. God, dat is wel gehad. Nee, boekje ga ik van wel hebben, een beetje jeugdsentiment, hè? Ja. Ik kan me nog herinneren dat ik begin jaren 80 dat ik eens op de Vriet of in een café was met een paar vrienden. Toen had ik nog vrienden. En toen kwam iemand naar me toe en die zei dat is een café geopend op de Meren. En dat hebben we nooit met gemaakt. Die café wat daar gebeurt. Daar komt alles doorheen. En die wat draait is dit op het buffet en die deed dit en die deed dat. Dus toen zijn we dan naartoe gegaan met die bende. En we zien nooit meer weg geweest. We zien alle 26 jaar op ze erin gezeten. hè? 27 jaar. Alle 27 jaar zijn we daar gekomen. Dus we hebben zelfs de naam leren kennen bij. Dus... Ja, en we zien ook getrouwd met de trobberij heeft dat feest gehad. Hè, ja. Maar de beginjaren, weet je ook stond die kassa, die stond daar. Ja, er stond een antieke kas in de zaak en op een gegeven moment waren het klanten kwijt. Ja. Ik denk, daar zie je de kluten op, maar die hadden zich in de kast verstopt. Ja. Ja, op een gegeven moment kwamen ze het roetje kopen, ja, ik wist niet wat het zou natuurlijk. Ja. Maar dan waren ook bij die in de café waren het ook zo, dat daar kwamen ze binnen en dan kon ze gerust een handtas vuur aan op het buffet laten liggen en als ze s'avonds naar huis ging, lag die dan nog. Klopt. Dat was ook zo kenmerkend gewoon. Misschien drie keer tot daar opstoetjes zijn geweest op die periode. Ja, één keer deed gek, maar dan die lampenkap is gewoon aangehouden, de lampenkap en alle andere stoogde niet dat al. Ze was maar kapot ondergebleven. Ja. Ja, maar daar was toch altijd zo klaar met, hè, Mat? Ja. Als dan een opstoetje was, dan ging de muziek goed en dan geen flauwekul. Dan zat er van die vreselijke klassieke muziek op. Prachtig wel. Ja, veel vinden dat prachtig, maar dat volk niet. Ja, toen zaten we andere reunies nog op. Die tijden dan allemaal af. Ja. Toen wel, ja. En alle Nu zitten ze allemaal van. de muziek is allemaal. Ja. 10 minuten zien ze weg. En dan wordt het ook zo. En dan zoals ze de bogen waren. Wat dan begon ze weer aan. Dat was ook de enige kasten die hadden ons een gratis een rondje weg. Ja, dus. Meer is twee. Ja, maar dat zeg ik Ja. Tonnen weggegeven. En zondagsmiddags, dan gingen we eens even eten drinken. In de beginjaren. Nou. Eventjes een uur naar de Rembrandt. Dan gingen we om 2 uur kamer van binnen. En 2 uur s'nachts rollen van het roet. Daar maken niet te lang om terug werken. 2 uur s'nachts op de knieën naar boeten. Toen waren we een keer op stap geweest bij Jos en ik. En we hadden een babysit. Flink iets gedronken. En met een taxi in de hoes, zo te zeggen tegen de taxichauffeur. Zeg, stop, even wat. Zeg, nee, brand. Armanes toe. Armanes toes. Straks tegen mij, god, maar joh, ik dat er de man toe is. Ja. En die meteen op de vol op te gaan. Zag ik maar stoppen, zag ik. Ja. Oh, heerlijk. Maar bij ons wil geen koffie meer. Dus ik heb genoeg te vragen. Ja, ik denk bij meneer, ik kan het me nog niet vertellen. Ze bleef er niet op daar of hoe, al had ze het hier en nou iets de stad in. En toen had ik een tip gekregen van Jo Dams. En Piet Dams zal ik dan. Er stond een koffie te huur op de Meijert. Nou, ik naar binnen toe, ze waren nog niet verboeid. Ja, ik was meteen kapot te varen. Schitteren met zo'n boog nog erin. Ja, in het begin, maar die boog nog in het midden. Ja. En ik ga naar mijn Joost toe. De kinderen nog niet vertellen, ik heb een koffie gevonden, zeg op de Meijert en dat heurt het. Wat voor bier is het? Zeg Bavaria. Oh nee, dat kunnen we niet streven Bavaria. Alleen Brahms. Nu luister je Brahms, nu luister je naar Bavaria. Ja. Naar die jaren. Nou, dan geven we mij een verrossende koffie. Daar ziet ze niet zo wie een tongeren, want dan wordt nog gekker als een bestreeg. We beginnen in een kaartkoffie. Ja, is goed. Oké, tijd is. Tegen meneer, als ik geen maar zit, hè.
geef van Magiliet en dat hebben we als we eenmaal in de Dat is café nog zitten. wat ziet, hè? Wel Ja, ja. gegeven, hè? Ja, ja. In de positieve zin van het woord, hè? En een kaarttafel, damspeulen, kaarten, weet dat met die dobbelsteen, alles hadden we. Heb je Knuts gezien? Want we zijn niet van de eerste dag daar geweest. Het eerste weekend. Nou ja, dat hadden we Gewoon allebei. Oh, Wat geen succes. Het eerste weekend sinds de... op die tafel ontstonden, op die kaarttafel. Iedereen bleef precies in is gebleven. Hè. Op de tafel, dat wiegen. Och, jemme. Dan met die allemaal op de grond. En toen was het hek van de dam en toen gingen dan de gingen. Ja. Maar had ze een of andere keer, want ik liep wel eens over dat buffet. En ik wist precies hoe we aan vast moest houden. Hè. Maat, laat me toch gewoon op zijn. Nee, zit dat gebeurt niet, zit er ben ik verantwoordelijk voor als die dadelijk het gebeurt. Hey. Nou ja, oké. Dan er eenmaal weer, ik denk, nou ja, laat hem maar eens over dat buffet lopen. Hè. Nou, dat ging aan. Met plaats dat er zich aan die kettingen vast, zoals die goede koperen ketels Ja. op het buffet. Oh ja, ja. Hing deze kant, hartstikke druk. En toen ging die op het buffet lopen. En die hield zich aan die koperen bek vast, met het gevolg dat die ketelen eronder kwamen. En eerst zo de meter van het buffet af en de lui kregen die ketelen op de kop. Gaan ze onder een bloot. Oh. En hier had ze een ruk gebroken. Oh. De ziekenauto erbij, heeft er een half jaar aan het gips gelopen. Los tractor. Hij frappeerde de kaart. Zo de peerde de café. En dan had ik dat verteld op school, hè. Dat Van Peter in de zaak had gehad en dat hij bier had gezogen en dat hij wel gekiept, hè. En we zaten, ik zat op de Maria Sjaal, een katholieke sjaal, dan moesten mijn ouders echt naar de sjaal toe komen en dat ik toch wel erg veel fantasie had. Oh. Ja, en die Peert hebben we getolereerd gehad tot er begon te plaatsen in de koffie. Ja. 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 Die op, Geertje is een titel. hè. ja, iets is van een in Thailand, hè? Nee, van een vriend van. Uit Duitsland. Dat is niet precies, maar in Ja. ieder geval zijn zo'n titel. Ja, die is een titel. Alleen maar zo. Ja, maar die is ook wel 70, ja. Als je al is, ja. Oh, dat zie je toch ook niet zo af. Net zo met ons te vertellen. Ik weet nog goed, er was een pauze in Maastricht. En het gaat allemaal de China-hele gebeuren op de fiets, zo hartstikke druk. Zaterdagavond. En ik heb te veel gedronken, wat zelden of niet voorkwam. Toen ik had gedronken. Maar toen had ik het wel gedronken. En ik had een zo'n onderbreuk gekregen van op de Grote Graaf, van Memme. Ramona Bank. Ah, van Ramona. En die hadden toen een Ja, ja. is hier deel ingekropen, dus ik had me gaan zoeken doen, behalve een onderbroek. En ik had de plaat opgezet voor de zingende meid, hoe toen, halleluja, iedereen stond zo met palm tegen in een hand. Tot die deur opende. Ja, op die van 5 minuten was die daar niet. Ja. Schandalig, dat is dat die. Ik denk, ja, maar had er op zijn pech gehad, het is gebeurd, ik heb te veel gedronken en de tijd is leeg. Ja. Nou ja. En de klanten die scoorsten, nou, die hadden dat de goedste lol, de tranen liepen nu van wangen. Maar die waren dus de stad ingegaan en die waren dat gewoon kletsen natuurlijk. Hè. Binnen met je thee, ja. Ik heb het er niet zo. De route aan de disco moest zich opendrijven, dat rijden we alleen open met carnaval, dat weet je, Ja. hoogtijden. De lui kwamen niet meer binnen en beer naar boete toe. Ja, Maar dit is wel leuk, hè, dat is die interview. Ja, maar nu kijk je bovenin zit niks. Dat moest ze niet Dan moest je zeggen. niet meer afvallen. Of dan moest je weer pakken wie ik met vulling. Hoe zit dat? Ja, een klein beetje, zo'n klein beetje luchtje. Ja, maar dat heb je hoor, geen. Maar er zit niks in. Wat tegen die tuinlijkse vrouwlui sokken met ries, hè? Met mijn lepje. Sokken met Rie. Kom naar de keuken, kijk wat ze in de ijskast hebt. Slop zo de niet al. Ja, doe die ijskast open. Kijk wie het gesteld is. Ja. Nou, ze hadden de ijskaas laten zien, maar niet. Ja, het heb ze allemaal erin zitten. Oh, en wat krijg je vanavond te Dat eten? kregen we vanavond tegen. Oh, lekker, met een Ja. sijsje erbij. Wat is dit dan? Ah, dat is voor 14 dagen te eten. Oh, hè. dat kun je maar even Dat verroeren. kunnen we verhoeden. Nee, en dan heb Dat is ze... crisis. Hè.
En dan nu sport en entertainment. We zijn hij vandaag in België om eens gaat lui op de straat te interviewen over de intolerantie die heden ten dagen is. Niemand kent mij gaat van invloed. Mevrouw, mag ik u gaan vragen? Hè? Ja, maar ik heb het, ja. Ja, kom eens even heen. Zeg het maar. We zijn bezig met de lui te Moet vragen. ik zo vasthouden? Ja, sorry. We zijn bezig met de lui te vragen wat ze allemaal vinden van de intolerantie van de lui. Oh, die had geen kind meer gaat verdragen van een andere. Nee, tussendorlig, ja. Je kunt niks meer zeggen of ze Nee. goed, hè? Als ik nu bijvoorbeeld zeg, die vies roeie haar van u. Vies? Wie is zo vies? Ja, in feite, nou, voor eerlijk zien, het zuid niet doet. Kapper af. Ja, maar, Ik ben juist aan de kapper geweest. Zitten ze niet goed? Ik heb nog in de spiegel gelopen. ja, maar als ik dat nu zou zeggen, als ik dat... Ik vind dat eigenlijk niet kennen. Je pakt me gewoon bij mijn haar. Ja, maar je moet niet verstaan als je gaat vragen. Ja, maar jij zit wel erg agressieve vorm. Je kent niks velen, ga. Nee, ik ken best wel Of gaan zeg hebben. toch goed, mens? Dat ben jij zelf goed. Ah, wat kunnen we dan nu krijgen? Die houdt me kijk gewoon op de straat. Zeg je nu, de lui kennen niks meer van hem velen. Toen met Jean-Paul weet ze nog. Die vleugelen. En de zaal die was niet zo gezellig, die waren ook allemaal maar rustig. Hè. Kom wat drinken, dus dan begint dat gewoon die Jägermeister. Het was ook één, sporadisch. Ja. En we beginnen dus te zingen daar. En meteen die leuk, die meer leuk. En Jean-Paul en zijn zoon, die was nog zo goed waar, gelukkig. En ik ga de hoed zoeken met dansen. En ik gaafde, jongen. Dus en zijn gezicht. Och, Bewusteloos op het podium. oh jemme. De lui dachten tot dat bij de act huurde. Iedereen lachen En natuurlijk. iedereen klappen. En dan gaan de jongen later bewusteloos op het podium. En dan was hun lief kinderen. Jean-Paul was hun lief. En Malou ook, hè? Oh, die Vooral Malou, hè. Oh, Malouke was hun lief. Nederland is er allemaal. Malou, dat kunt het verhalen, hè. Dat Nog, kunt het, hè. altijd. Had ik vast. Deze. Ja, maar leuk kind ik. Ik verheug me mooi in het jaar. Nog steeds, hè? Wie van bij het Engelenkoer waren, nou dat vond er natuurlijk toen dat die de hier, we zaten bij het Engelenkoer en we mochten overal met naartoe. En maar ja, dat was een klein minpuntje bij het Engelenkoer, dat was Malou. Wie hij hoor ik toen. Maar dat was al vrij jong al vervelend. Ik was overal met ik met naartoe. Dus Maar moment Malou had gesleept. het niet stoel, want die was hetzelfde karakter wie ik. Dus die had gezegd, moet die niet. En dan stond hij al met buffet. En dan kwamen ze aan en hoorden ze. Troeien ze me op mijn vuur. En dan Ja. oh, en dat deed pijn. En dan zag ik, wat een rotjonk. En dan dacht ik, zeg maar niks, want daar maak ze niet meer met, gewoon met het engelenkoer. Houd ik maar rustig, houd ik maar rustig. Maar dat ging zo door en dat ging zo door. En die had daar wel Spaans in natuurlijk, die dacht, die durfde niks te zeggen. Hè. Tot op een gegeven moment, toen had ik het echt helemaal gehad. Dat was onder een optreden. Ik weet dat nog heel goed. Onder een optreden. Ik had er onder een optreden. Nee, volgens mij was dat dan Maar een dat heb je buffet niet bij de Rembrandt. tegen me gezegd. Heb ik dat extra gezegd? Ik denk het wel. Nou, die keer wat ik me kan herinneren, maar aan de buffet bij de Rembrandt. Trooi ze me dus weer op een vuur. En toen zag ik, Wat zal je toch weer? Als ze niet merkt dat ze onder goed is, ook ziet dat ze bloot kots. nee, Wel. als ze dan nog één keer fliks, hou ik tot ze bloot kots. Hè? Ik ben niet zo overheen gekomen. Ik wou je zeggen, dat kind, dat heeft dat nog problemen met. Ja, ja. Maar veel waren dezelfde karakters. Nee? Nou, dat is wel. Jawel. Absoluut. Zeg maar, luister, je kunt wel dezelfde karakters hebben, alle twee. Hè? Maar qua figuur, zo te zien, verschilt het toch wel. Gewoon van uw katten? Dat ik ook een stuk jonger is. Ja, ja. 10 jaar jonger, dat is nog hier is. Ja, dus die. En een 50. Ja, ik ben dus pas 37. Zou je ze niet zeggen, hè? Ja, luister, ik kan er ook niks aan doen. Het is niet van het snoppen, het is niet van het eten. Ik heb er aan de schildklier en het boet me ook geen sodemieter.